is nu aanscoot, is dat Steven Keekstra. En hij is namelijk volgens van de week hier van een Jantje Zeepel in Dokkum. Hij zit hier volgens mij bij een missie. En wat voor missie dat is, dat jij we graag van Steven zelf. Goedemiddag, Stefan. Goedemiddag. Ja, ik zei zijn missie. Is dat wel een goed wet of net? Ja, nou uiteindelijk inderdaad. Deze missie is om twee hele mooie badstuin te realiseren in deze mooie wenweek Jantje Zeepolder. Dus, ja, want we hadden plakken van de band, hè. Dan zijn we straks al verkeerde band nog een boete krijgen. Voor het badje. Ja, nou dat is juist inderdaad is doel. En als je geen badstuin had, dan wordt die missie in ieder geval al heel erg lastig om zijn boete te krijgen. Ja, juist. Ja, want er wien een stuk of jou, hè? Jouw badstuin voor de bandjes. Ja. Nou, het is een wenweek van de jaren 80 en was nou eigenlijk juist is dat de eerste bewoners die ben eigenlijk inruild voor een jonge gezin. En we hadden om 200 band tot en met de leeftijdscategorie van 13 jaar. En in de oude jaren ben de speeltuin of oproemen of net meer vervangen door attributen. En nou is het inderdaad zo dat de laatste speelattributen afskrum ben. En vonden we helle in nabije toekomst door de gemeente. Ja, maar die had het beheer hoe die badstuin of staat dan of niet? Ja, en de gemeente die had nou inderdaad het beheer ervan. En die had nou eigenlijk een nieuwe visie die zeker eigenlijk maar iets als Wieker hier had deelt. En dat ze eigenlijk nou wie er al heel lietse speelattributen over de wijk verspreid. En nou wonen ze eigenlijk twee volwassen speeltuin CMH. Qua twee grote plakken met verschillende speelattributen. Dus zodanig dat we daar, u als Wiekerie, hebben we daar dus sterk van maken. Ja, want je bent er druk bij. Want je zei de tekeningen ben er al, de plannen ben er al. En subsidies ben ik al onvregen. Ja, subsidie ben onvregen. Er ben een heel veel subsidies die we ook volle steun kregen van de gemeente inderdaad. En daar kunnen we natuurlijk heel veel financiën krijgen. Speeltuin kost je nou eenmaal. Heel veel verschillende regels kost natuurlijk heel veel centen. Ja. En je zet natuurlijk met veiligheidseisen en maar op. Hè. Ja. Je zet een skommel en kleer, maar er moet alles omheen bar natuurlijk. Ja, inderdaad. Er komt heel veel regels en inderdaad veiligheid en met hichten. En dan moet het weer met speciale doorgroeitegels, ja of nee. En daar komt het inderdaad, als die wereld is, komt het inderdaad al die dingen in. Ja, dus je bent een heel wat probleem in wat erop. Ja, hen werk om wat. En inderdaad, de partijen die hulp me hebben. Die ben er heel natuurlijk ervaren in. En die hadden natuurlijk als ik let op zitplak voor de ouders bijvoorbeeld. En genoeg skaat is. Of met drainage en al dat soort dingen. Daar ga je met de meidjes in. Ja. Ja, het is net iets wat treienkleer dus. Nee, het is zeker net iets wat treienkleer. Nee. Natuurlijk, kijk, een stukje meenskip in de buurt te krijgen. Dus we gaan natuurlijk de week zelf vregen om hulp. Van wat vindt men nou belangrijk? Waar wil we nou de speeltuin gaan? Wat vindt men nou leuk? Waar moeten we rekening mee houden? Dus alles bij al hebben we dat. Want hoe lang ben je dan bezig nou al? Want we zijn denk ik in februari, maart ben we eigenlijk echt wat bij elkaar kwam. En toen ben eigenlijk de eerste ideeën wat kwamen. En er is een heel grote locatie waar nou al nog wat speelattributen staan. Nou, dat was eigenlijk wel heel vrij duidelijk dat daar een speeltuin moest komen. Maar de oren wie nog net wist waar die zou komen. Dus toen we eigenlijk onze eerste missie om een buurtonderzoek te doen van weet dat we ermee bezig zijn. Iedereen informeren. En we hier draait al opties samen met de gemeente. Hier we zijn van daar zullen we nog de tweede speeltuin willen gaan. Want deze missie is eigenlijk wel in de Jantje Zeepolder. Hij je eigenlijk twee delen. Dat wordt scheiden in Drokkerdijk, de Parklaan. Ja. En we willen met de band een veilige en een speeltuin op kwarte afstand willen we realiseren. Dus daarom dat speel lijkt mij. Ja, en dat ze de waai net hoe stijgen hoe bijvoorbeeld. Hè? Ja. Nou ja, maar weer hier al. Ja, het kost geld natuurlijk. En nou ben je in bezig natuurlijk maar een sponsorloop. Ja. Hoe ziet zo'n sponsorloop uit? Ja, we hadden dus inderdaad op zo'n joggetje in oktober hebben wij de Boaterstuin sponsorloop organiseren. Samen met Vitaleer en heel veel vrijwilligers uit de week. En hoe dat eruit ziet is dat wij eigenlijk twee segmenten hebben in onze run, de sponsorloop.
En de eerste is de Kids Stempel Run Challenge, noemen we dat. Ja. En dat is voornamelijk voor de band van de basiskwal. We gaan een parcours in Tolhuispark in Dokkum uitzet van een kilometer. Oké. En daarmee kunnen band om het drijf voor 400 meter kunnen ze een stempel krijgen. En kunnen ze zich dus laten sponsoren door Heiteman, Pakenbeb, kennis en Ja, dat is de eerste. En dat is nog een tweede sponsor. Ja, en als dat gebeurd is, dan om jou vertrouwen. De stempeltocht is om 1 uur. En om jou vertrouwen beginnen dan eigenlijk de hutdraafwedstrijd eigenlijk. Hetzelfde parcours van een kilometer. En dan kan men kiezen uit treien tot ermee 10 keer het rondje rennen. Dus 3 tot 10 kilometer. En dat is voor degenen die het leuk vinden om hut te draven. Ja, nou jullie keer die dekken mij door onder het draven, of net? Ja, ik ben zelf inderdaad ook een hutdraver. Maar inderdaad, ik zit nog in de organisatie. Dus ik inderdaad wel meedoen. Juist. Nou, hoeveel centen mij ophel je om zo'n barzoektuin te realiseren? Nou ja, het scheelt natuurlijk wat voor wensen je hebt natuurlijk. Maar wij zitten nou zelf wel haast, als we alles willen realiseren, zitten we wel haast op €100.000 wat we nodig hebben. Daar mag je heel wat rondjes van rennen, hè? Ja. Nee, daarom ben ik hartstikke blij dat ik hier mee kom om het, de sponsorloop ook een beetje het reclame voor te maken. Want en nice dat het natuurlijk een leuke loop is, een hele leuke activiteit is. Is er ook eten en drinken voor de deelnemers. Hebben we volop activiteiten die daar zelf voor de band. En wat het hele mooie maakt, het is eigenlijk, want we hadden bedrijven, de lokale bedrijven hebben we ook benaderd. En iedereen die wil heel graag helpen en vindt het initiatief ook hartstikke leuk. Ja, het is echt een goede gearwerking, een echte mierske, blijft dat zeggen. Ja, en dat is wel hartstikke leuk. Maar de basis kwam erbij. Hopen we inderdaad zo vol mogelijk renners te enthousiasmeren om mij te doen. Ja, nou ja, om de meesten tussen mij te laten, maar we nog een keer extra reclame mee te terug, hè? Ja. 9 oktober is die sponsorloop. Maar stel voor, wij kunnen een beetje informatie vinden. Want we kunnen hier natuurlijk net alles uitlezen wat er al iets te doen is. Nee, dat is een goede vraag. Nee, wij hebben een website, jantjesepolder.nl. En daar staat genoeg informatie over wat is het aan zich, maar ook omtrent deze sponsorloop. En daarmee kun je heel makkelijk inschrijven. En kan je eigenlijk of een donatie doen als je net wil. Dus jantjesepolder.nl, daar staat alle informatie. Want ik had echt een soort advies voor me gelezen, een QR-code. En op te kijken, een QR-code scannen, kan je ook alle informatie krijgen. We inderdaad. We proberen op zo vol mogelijk manier een bekendheid te maken om de tocht. En een daarvan is inderdaad ook de flyers en de social media's. En daarin delen we inderdaad de QR-codes om het iedereen zo makkelijk mogelijk te maken om te doneren.